En inmiddels is Rob Roy, en dat is natuurlijk zijn artiestennaam, Rob de La Roy van de Cruise in Summer Series gearriveerd. Rob, eerst even laten we maar zeggen, een vraagje van huishoudelijke aard. Waar is de autosleutel? De autosleutel zit in de handtas daar. Ik kan hem niet in de auto vergeten dit keer. Wat gebeurde namelijk de vorige keer? Rob, vertel. Nou, we hadden een hele gezellig onderrondje hier. En we zitten dus heel gemakkelijk en lekker te ouwehoeren en te flauwekullen. We gaan op huis aan. En ik denk, chips, ik krijg mijn auto niet meer open. En de sleutel die zat op het contact me uit te lachen. Ja. En daar hebben we dus op een gegeven moment moeten inbreken in de eigen auto. Nee, dat is namelijk het leuke. Ik ben namelijk met hem naar huis gereden toen. Ik ben de reservesleutel gaan halen. En toen heeft hij met de reservesleutel de auto open kunnen maken. Want hoe zat dat? Wat was dat voor een wagen? En dan ben je even denken welke dat was. Of dat dezelfde is wat ik nou bij me heb. Volgens mij niet, want heb ik geen reservesleutel. Maar even qua jaartal. Jaartal. Dat was mijn bus, hè, die zwarte. Ja. Ja, dat is gewoon bouwjaar 95, dus een vrij jongen. Okay. Maar wel een Amerikaan. Dus... Een Amerikaan. En dan vraagt hij zich natuurlijk af, Amerikaanse auto's en dergelijke. Waar gaan wij het vanavond over hebben? Rob, de laatste keer dat je hier was is 2,5 jaar geleden ongeveer. Hè? Dat was Seizoen 2019? Ja, seizoen 2019. En daarna kwam corona en de hele ruite met teut erachteraan. En jullie mochten niks en jullie mochten wel wat. En aan de hand mochten jullie weer niks. En uiteindelijk konden we dan uiteindelijk over de Cruise in Summer Series hebben. En toen kwam die beruchte avond in juli dat code rood gegeven werd. En dat ik voor de veiligheid van de gasten de uitzending afgelast heb. We weten allemaal wat daarna gekomen is. De wateroverlast in heel Limburg en ver daarbuiten in Duitsland, België en noem maar op. De Cruise in Summer Series. Rob, voor de mensen die niet weten wat de Cruise in Summer Series is, want dat moet je nu. Hè, we zijn en live op radio en live op tv. Daar moet je nou gewoon even gebruik van maken. Het is een gratis toegankelijk evenement, hè? Ja. En vertel, hoe zijn de Cruise in Summer Series ontstaan? Nou, we zijn ontstaan in 2001 op een legerbasis in Schinnen. Op de legerbasis in Schinnen? Ja, van de afzend, zoals dat hier in het zuiden is. Ja. En daar mijn toenmalige mede-organisator Bill Peters, die had op de radio gehoord, want die luisterde toen de tijd naar Afnoord, gehoord dat er een antiekmarkt was op de basis. Mm-hmm. En dat daar ook auto's werden uitgenodigd voor het aan te kleden. Mm-hmm. Heeft toen de telefoon gepakt en gebeld naar de basis met de vraag: moeten dat alleen mensen met een Amerikaanse identiteit zijn? Mm-hmm. Papieren. Mm-hmm. Nee, werd er gevraagd. Maar hoezo vraag u dat? Ja, we willen best met een paar auto's afkomen om de boel aan te kleden. We willen even wel met een paar auto's afkomen om de boel aan te kleden. En wat met een eigenlijk, laten we maar zeggen, grapje begon. Hè? Precies. Dat groeide uit tot veel meer. Hè? Ja, we kregen op een gegeven moment de uitnodiging voor Independence Day in datzelfde jaar. Mm-hmm. Dat was ook super gezellig. We zijn met 20 auto's geweest, zover als ik me kan herinneren. Mm-hmm. En op een gegeven moment kwamen we weer in gesprek. En toen kwam er van, in Amerika wordt bij eetgelegenheden een cruise-in georganiseerd. Bij eetgelegenheden, ja. En daar komen dan allemaal mensen bij elkaar met oude auto's of moderne auto's met speciale motoren, tuning zeg maar. Mm-hmm. En die laten daar een pronkstukje zien. Mm-hmm. En die deden dat dan met anderen. En daar werd er gevraagd of wij daar interesse in hadden. Op de basis was toen de tijd een Burger King. Mm-hmm. En die was open van, als ik me niet vergis, van 5 uur tot 8 uur. Mm-hmm. En dan werd er gevraagd van, zou er animo voor zijn? Mm-hmm. 1 keer in de maand, op de laatste donderdag van de maand. Sorry, dat te doen. Ja. Ja, nou, dat hebben wij gezegd van, nou willen we wel proberen. Mm-hmm. Zijn we daar op een gegeven moment met meerdere auto's iedere keer naartoe. Maar je moest op een lijst staan, anders kwam je niet binnen. Mm-hmm. En dat ging eigenlijk heel goed. Het hoogtepunt daar was 48 auto's en we voelden echt van yes. Dus... Mond op mond reclame, Rob. Het beste wat je kan hebben natuurlijk. Ja, het was leuk. Ja. Alleen iedereen moest zich bij Bill of bij mij aanmelden, zodat we die op die lijst konden zetten. Mm-hmm. En toen kwam dan de beruchte torens in Amerika en New York, waar die vliegtuigen ingevlogen zijn. Ja.
Dus dat 9-11 verhaal. Er werd dan in één keer een heel stuk strenger op de basis. Dus ook moeilijker om van buitenaf mensen op die lijst te zetten. Ja, en tot overmaat van ramp werd de commander gewisseld. Ook nog eens een keer. Dus er kwam een nieuwe commander. Ja. Die wou de traditie wel voortzetten, maar dan moesten we dus aan bepaalde dingen voldoen. We moesten iemand hebben die wat de boel beveiligde. We moesten een contactpersoon hebben. Die vonden we dus niet. Niet in die zin van makkelijk te regelen. We hadden ondertussen een eigen clublokaal gekregen. Althans voor een club die niet een club is. Ja. Dus dat is ook iets leuks. Helemaal aangekleed met autospullen en al. Dat was echt super gezellig en leuk. Rob, we waren gebleven bij die basis waar het allemaal wat moeilijker werd, hè? Ja, omdat de wisseling van de wacht was. Ja, wisseling van de wacht en 9/11, ook dat nog verhaal. Ja. Wat gebeurde daarna? De Cruise in Summer Series. Even resume. Een bijeenkomst van oldtimers en ook nieuwere auto's die getuned zijn tot iets speciaals. De tuning niet zozeer, maar het is eigenlijk oldtimers tot bouwjaar 1 januari 88. Dus alles wat ervoor ligt. Dan heb je de motoren en de brommers. Daar zit eigenlijk geen leeftijdsbeperking op vanwege... Ja, die kan beter op het terrein staan dan naast het terrein en daar gejat worden. Ja. Dus, maar goed, gelukkig komen er niet zoveel, dus dat valt er wel mee. En dan heb je de Amerikaanse voertuigen en de exoten ook tot heden. Dus en exoten, dat zijn de Ferrari, Lamborghini. Ik ga jou dadelijk iets vragen wat ik vorige week toevallig voorbij zag komen. En ik vroeg me af, wat deed dat ding daar? Daar werd mee gereden. Dan komen jullie in de buurt van het Rodastadion terecht, hè? Of was dat niet meteen daarna? Dat was eigenlijk daarna, maar dat kwam op een hele andere manier. We hebben toen onafhankelijk van elkaar, Bill en ik, zitten te zoeken naar een nieuwe locatie. En ik was toen bij de Burger King geweest. En daarna nam toevallig Bill met mij contact op, omdat hij had gehoord dat ik ook was aan het zoeken naar een locatie. En op die manier hebben we dan samen een afspraak gemaakt bij de Burger King en zijn we dan met z'n tweeën gaan praten. En in 2003 is toen de Cruise In opnieuw opgestart in Kerkrade. Ja, en dat was natuurlijk fantastisch met die verlichte puntje op de achtergrond en de auto's van jullie op de voorgrond. Dat heeft daar heel veel jaren plaatsgevonden, hè? Precies, ze zijn 10. 10 jaar. En dan moeten jullie daar weg? Of wat was er aan de hand? Ja, toen kreeg er een briljant idee. Laten we daar eens gaan bouwen. En er kwam er een eetgelegenheid, een speelgelegenheid. Ik weet het. Kinderspeeldingen. Ja. De parkeerplaats werd in één keer 1/3 van wat die was. Dus daar was gewoon geen plaats meer. En aan de achterkant, dat was natuurlijk niet zo leuk, hè? Nou, aan de achterkant stonden de oude auto's tot bouwjaar 80 in die tijd. En aan de grote parkeerplaats aan de voorkant stonden eigenlijk de auto's van 80 tot aan de eindleeftijd hanteren. Ja, en alle andere natuurlijk stond daar ook. Ja, doordat de plaats in één keer zo klein werd, er bleef niks meer over. Dus ja, wat moet je dan? Er stond er maar één ding op en dat is verhuizen. Ja, en dat hebben jullie met pijn in het hart toen echt gedaan, hè? Want het was een gigantisch succes. Dat was, elke donderdag was dat toen al, hè? Ik weet nog dat ze in het begin zeiden, de eerste jaar, in 2003. Iedere week. Daar moet je niet aan beginnen, jongen. Iedere week, dat bloedt dood na een maand of 2. Ja. Ja, we hadden onderling zoiets gezegd van, als we aan het einde van het seizoen, en daar bedoelen we mee eind september, misschien 100 auto's bij elkaar krijgen, dan worden we heel erg happy en dan zijn we er blij mee. Ja. Wij konden niet voorzien dat na 4 weken al op 100 zaten. Oh. En dat we in die 10 jaar een gemiddelde hebben gehad van rond de 200 voertuigen op donderdagavond. Goeie. Dat is eigenlijk niet te bevatten. Ja. We hebben 1 record gehad op een hemelvaartsdag. Ik weet dat we hebben zitten te tellen met loten. De loten waren op. Ja. We hebben alleen nog maar verder geteld op handen. En we zaten op 384 op die avond. Zo! En er zijn er ook nog een hele hoop binnengekomen die wat we niet hebben geteld. Ja. Dus dat geeft gekke werk. Ja, dat valt al bijna onder een mega samenscholing, hè? Ja. En gelukkig was in die tijd nog geen samenscholingsverbod. Nee. En sowieso dat volk wat daar kwam. Ja, ik heb daar nooit iets verkeers over gehoord. Nee, we hebben zelfs een heel zwaar ongeluk gehad. En daar is toen, ik weet niet van welke radiozender die was, een reporter die heeft dat moeite gedaan om de politie te benaderen. En de politie heeft het zelfs voor ons opgenomen met opmerkingen als alles zo georganiseerd was, als die jongens de touwtjes in handen hebben, dan hoeven we nooit meer ergens druk over te maken.
Oké, dat was ja, goed, alleen maar goed natuurlijk. En dan moeten jullie alweer op zoek naar een nieuwe locatie. En dat heeft even geduurd, hè? Ja, we hebben een heel seizoen gezocht. En halverwege dat seizoen hebben we eigenlijk een locatie gevonden. En dat was dan in het Schutterspark. De toenmalige eigenaar Bert Graus en Arno Schutte. Daar hebben we mee gepraat. En Bert die was eigenlijk zo van, kom toch naar ons toe, kom toch naar ons toe. Ja. En ja, uiteindelijk hebben we dan besluit genomen, we gaan naar het Schutterspark toe. Omdat we toch wel een redelijke ervaring hadden met het Schutterspark. Het probleem was alleen, in mijn gevoel, daar zit een vereniging die wat ook met auto's doet. Dat was toen de tijd de Mill Hill Custom Wheelers. Die zijn helaas nu ter ziele. Maar die waren, in mijn gevoel is het altijd hun territorium geweest. Ja. Dus ik wou eigenlijk helemaal niet naar het Schutterspark toe in eerste instantie. Maar dat had zich goed, jullie konden daar goed samen mee overweg? Nou, met de Mill Hill is het eigenlijk, haat-liefde verhouding wil ik niet zeggen. Ik heb nooit haat naar hun gehad of hun iets in de weg gelegd. Nee, maar daar gaan we het daar ook verder niet over hebben. Nee, precies. Maar al met al liep het eigenlijk goed. Ja. En als hun een meeting hadden, vertrok ik vrijwillig van het evenemententerrein naar de kinderspeeltuin toe. Klinkt belachelijk, maar er was ook plaats genoeg. Dus daar zijn wij dan naartoe verhuisd. Maar inmiddels was dus de cruise-in geslonken van die 200 gemiddeld naar 40 auto's, 50 auto's hooguit. En maar dat had natuurlijk ook met die parkeergelegenheid daar te maken. Hè? Nee, dat had ook te doen. Dat had daar helemaal niks mee te maken. Het had eigenlijk meer te maken met de wetswijziging. Oh, oké. Dat in 2014 werd gezegd in de ene keer van alle auto's belastingvrij moeten 40 jaar oud zijn. En alle auto's die wat dat niet zijn, tot bouwjaar 87, die gaan in een overgangsregeling. Wij zijn vertrokken bij het Roda-stadion en we zijn vertrokken richting het Schutterspark. Hoeveel jaar hebben jullie de cruise in het Schutterspark ongeveer gedaan, Rob? Even kijken, dan moet ik goed denken. Ik meen een jaar of 5. Toch? Volgens mij wel. Ja. En dan gaan we weer verhuizen, hè? Ja, dan laat ik het zo zeggen. Het Schutterspark was eigenlijk prachtig. Maar doordat de deelnemers wegbleven, vroeg je je af gewoon van, wat is er nou aan de hand? En dan kom je ze op andere evenementen tegen en dan denk je, dat klopt niet. Dan praat je met ze en dan komen er van allerhande dingen uit. Ja. En toch hoor je verschillende dingen, hoor je continu hetzelfde. Ja. Dan denk je, En mijn crew die had al aan te kennen gegeven ook van, kunnen we niet naar een andere plek toe? Dus zodoende dat we dan gekeken hebben weer naar een uitwijkmogelijkheid. Ja. Ik ben weer gaan rondcrossen en gaan zoeken. Ik ben in het centrum van Kerkrade gaan kijken. Ik ben in het centrum van Eigelshoven gaan kijken. Ik ben geweest in het centrum van Landgraaf. Ja. Ik ben op verschillende plekken dus zo rond aan toeren geweest. Maar in Hoensbroek was ik nog niet geweest, want daar waren ze dus een grote verbouwing in doen op het Gebrokerplein. Ja. En die was dan uiteindelijk was dat net klaar. En ik ben daar gaan kijken. Ik denk, kijk, hier kan ik wat mee. Ja. 1 toegang en 1zelfde uitgang, maar dan doorgaan. Dat is een doorlopende weg, eenrichtingsstraat. Dus je komt inrijden. Je gaat het terrein op. En als je het terrein verlaat, dan rij je via een ander punt gewoon naar de markt toe. Dus met andere woorden, de auto's die hebben geen problemen met elkaar kruisen. Wat ik dus in het Schutterspark wel had. En ja, dat was dus luxe. Om maar zo te zeggen. Dus zijn we verhuisd naar het Gebrokerplein in Hoensbroek. Het Gebrokerplein in Hoensbroek. En daar dus elke donderdagavond. Ik had trouwens, ik weet niet of je dat gehoord hebt, Rob. Ik heb daar straks een geluid laten horen. En het is een echt... een bestaand geluid. En er is een luisteraar die hier al meteen appt van... goedenavond, ik had al een berichtje op de site geschreven... dat het geluid wat je hebt laten horen een machinedraaibank is... die in Messing aan het verspannen is. Ik weet namelijk niet of het kan... of het aangekomen is bij deze weg. De groete Tom, zegt hij. Nou, helaas is het geluid niet. Ik ga het dadelijk nog een keer laten horen... Ik kan een tipje van de sluier oplichten. Nou, dit thema gaat over auto's, dus laat ik het daar even bij houden. Gebrokerplein. Dan vervolgens komt corona. Jullie hadden daar 1 of 2 keer hadden jullie daar gedaan, hè? Even kijken, dit zou het... Georganiseerd. Nou, maak ook even niet uit. Het kan zijn dat we er 2 seizoenen hebben. 2019 ben je nog hier geweest. En toen gingen jullie volgens mij daar naartoe, als ik me niet vergis. Ja. Dat kan.
Oké, dus nu, vanaf wanneer is de cruise in daar nu? Nou, we zijn voor ongeveer een week of 4 geleden zijn we begonnen daar. En hebben we groen licht gekregen. Met strikte richtlijnen, hè? Nou, breek me de bek niet op. Nee, dat doe ik wel. Hele strenge richtlijnen. We hebben een heel veiligheidsplan zelfs moeten maken. En we hebben geluk dat er op de cruise in iemand komt die Jan van Dalen heet. En die heeft dat dan heel mooi voor ons gemaakt. Heel belangrijk, dat is dan naar de gemeente gestuurd. En de gemeente die heeft het dan bij hun speciale afdeling daarvoor neergelegd van is dit goed? Het is ook naar de RIVM geweest. Zo, en allebei hebben dat goedgekeurd. Dus wij vielen toen, Rutte zei van, hoe zei ze dat nou? Gepasseerde evenementen zijn toegestaan. Toen hadden wij zoiets van, yes, wij zijn een gepasseerd evenement, dus we mogen. Jullie mogen weer. Ja, en dan moet je nog stilhouden, want je moet eigenlijk de vergunning in handen hebben. Dus je mag nog niks zeggen, je mag nog niet enthousiast zijn. Nee, doe dat ook vooral niet. En, wachten. En nou, op een gegeven moment ga je dan kijken bij de gemeente, die hebben zo'n heel mooi evenementenplanner ding. Ja. Dan vraag je je vergunning aan en daar kwam te staan, vergunning toegekend, goedgekeurd. Wat een verlossing voor jullie. En dan zie je maar weer hoe belangrijk dat het is dat je in je geledingen iemand hebt die daarmee om kan gaan, die daar tekeningen van kan maken, die precies weet wat die voorschriften zijn, enzovoort. Dus een BRV'er, noem het maar allemaal op, heel erg belangrijk. En alle vrijwilligers die dit werk doen, fantastisch. Applausje. Goed, wij zijn verhuisd naar Hoensbroek. We hebben voldaan aan alle maatregelen die er voor nodig zijn om de Cruise in Summer Series te laten plaatsvinden. En inmiddels zitten jullie nu in de 4e of 5e week, hè? Ja. Hoeveel auto's zijn daar gemiddeld te bezichtigen? En welk bouwjaar moet men daar ongeveer bij voorstellen? We zijn dus ook daarin aan banden gelegd. Ja. We mogen in totaal 100 mensen op het terrein toelaten. Ja, en als je dat gewoon in tweeën veegt, gemiddeld per voertuig 2. Heb je toch 50 auto's over. Dan zou je 50 auto's kunnen ontvangen. En de eerste keer hadden we regen. Dan was dat met dat noodweer. Morgen niet? Nee, morgen niet. Ja. De tweede keer hadden we ook het weer waarschijnlijk van morgen. Ja. Alleen morgen zal het warmer worden, heb ik begrepen. 5, 26 graden, ja. Ja, en dat was het de tweede keer dan toch niet. Maar toen was het wel volle bak. Ik denk dat er een man of 60, 70 hebben rondgelopen. En dat er een auto of toch wel tegen de 40 aan waren. Oké, en mensen die daarop afkomen, dat zijn natuurlijk gewoon passanten ook, hè? Want het is gratis toegankelijk. Je kan aan zo'n oude kiebel gaan kijken, hè, als je dat wil. Ja, je kan ook met de oude kiebel komen. Als je nog even de regeltjes wil weten, dan neem contact op met Rob de la Roy van de Cruise in Summer Series. En dan vertelt hij jou precies met welke Auschink dat ze langs mag komen. Maar dat is gans gemakkelijk. Ja. Nee, oké, we herhalen het dadelijk gewoon nog een keer. En dan natuurlijk al die mensen die het clubje, wat eigenlijk geen clubje is, waarderen en dat gewoon geweldig vinden. Ja, die vonden het natuurlijk ook wel weer fantastisch om nog eens een keer wat überhaupt te mogen doen. Hè? Ja, ze waren echt razend enthousiast. Eindelijk, we kunnen weer. Het is alleen dat volgens mij 3 weken voordat wij mochten beginnen, mochten ze in België weer beginnen. Ah, oké. Dus die hadden daar in Lanaken de superprimeur, die mochten als eerste. Nou, ik ben daar ook gaan kijken, dat was echt ook volle bak. En de week daarna mocht in ene keer Genk, onze dochteronderneming, mocht ook starten. Ja. Dus dat was het ook weer. En toen heb jij meteen Rutte geappt en gezegd van, hoe zit het met de Cruise in Gebroek? Ik weet nog dat ik tegen hem zei, hey Jonk, wie zit dat nou? Ja. Mogen voor nu of mogen voor nu niet? Mogen voor nu of mogen voor niet? Toen zegt hij, hey, Rob, tuurlijk mag je komen jongen, we gaan dat gewoon even regelen. Rob, wij gaan langzaam afronden. De Cruise in Summer Series. Wat zoeken jullie nog? Wat willen jullie nog? En vanaf hoe laat is de Cruise in Summer Series elke week daar? Wat zoeken we nog? Dat zijn mensen met oude auto's, brommers, motoren, eventueel fietsen, tractoren en aanverwanten. De Cruise in die zegt gewoon van, jullie zijn allemaal welkom met een oldtimer tot bouwjaar 1977, het hele jaar. Dus 1 januari 88, daar houdt het op.
De Amerikaanse voertuigen die hebben geen voertuigbeperking, dus geen jaartalbeperking. Die kunnen gewoon komen. Dat geldt ook voor exotische voertuigen als Ferrari, Lamborghini en zo. Er komen er niet veel van, maar af en toe duikt er wel eens iets raars op. Ja, mooi toch? En dat geldt ook voor bromfietsen en motoren. Die hebben ook geen leeftijdsbeperking. Maar het is dan wel niet zo, kom niet met een gewone scooter of kom niet met een gewone racemotor. Ja. Dat is niet de bedoeling. Het is de bedoeling dat je het liefst natuurlijk klassieke motoren, klassieke bromfietsen of brommers, wat iedereen zich kan herinneren van, ja, dat was uit mijn jeugd. Of, in de 60s, de Solex bijvoorbeeld. Ja, in de 80er jaren was het de Vespa Ciao. De Vespa Ciao, ja. En dat soort aanverwanten, ja. Rob, vanaf hoe laat? Elke donderdag op het Gebrokenplein daar in Hoensbroek? Ja, dat is vanaf 6 uur tot 10 uur. En wij vragen ook aan de deelnemers die wat met auto's komen, kom alsjeblieft niet vroeger. We hebben een vergunning die gaat pas in om 6 uur. Dus liever niet vroeger komen, kom vanaf 6 uur gewoon. Ja. Tot 10 uur. Ja. En dan is het eigenlijk, dan is de avond eigenlijk al gegeten, zeg maar. Dan is het gezellig, dan wordt er op een rustige manier weggereden. We vragen wel aan jullie, neem een soort lekmatje mee voor onder het voertuig te leggen. Ja. Dat is heel belangrijk, dat is op last van de gemeente. Ja. Ze willen de plein toch niet bevuilen. Maar nee, absoluut niet. Kan je niet onderuit komen in sommige gevallen, maar we doen ons best om dat te voorkomen. Hoe groot moet dat lekmatje zijn? Ja, ik weet niet hoe groot de lekkage onder je auto is. sommige mensen die zeggen wel eens van, ja, maar mijn auto lekt niet. Ja, nee, goed, dat is prima. Maar je moet toch... Erg, maar dan moet gewoon eronder liggen voor het... Oké. En voor de rest is natuurlijk iedereen van harte welkom voor het gezellig te maken, zowel kijkers als deelnemers. Ik ga jou in ieder geval met alle vrienden en bekenden van de Cruise in Summer Series die daar morgen vanaf de 6 uur weer staan op het Gebrokenplein in Hoensbroek. En elke donderdagavond op het Gebrokenplein in Hoensbroek de Cruise in Summer Series. En als je met Rob wil praten en je wil het met hem hebben over oldtimers en over oude auto's, hij weet er alles van, zeggen ze. Zo niet echt waar, maar... Goeie rit naar huis en je hebt een Schink van 1995, dus je is toch al 25 jaar. Hè? Ja, maar dus, ik ben nou met een Schink van 88 hier. Nou, dan zou ik zeggen, voorzichtig naar huis en vergeet thuis de sleutel niet eraf te pakken. Hè? Nou, dat maakt niet uit, dan staat hij binnen, dus dat is niet zo erg. Oké, bedankt voor de komst naar de studio. Ja, en jullie bedankt voor de uitnodiging. Jullie Cruise in Summer Peoples. Toi. Met alles wat jullie daar doen. En dank aan de gemeente dat jullie die vergunning verleend hebben aan deze fijne groep mensen. Toi. En adieu.